Kom erbij zitten. Ondertussen zitten mijn volgende muzikale gasten er ook bij. Peter van de Verre en Miguel Wils. Zij hebben een nieuw concept, een muzikaal project. En dat heet Café Flamand. Welkom Peter en welkom Miguel. Dag Jeline. Ja, dank je wel. Zeg, Café Flamand, van waar komt dat ineens? Van waar komt dat ineens? Dat komt er niet zomaar. Dat is van veel te veel pintjes te drinken aan een toog. Hebben wij op een bepaald moment gemerkt dat wij alle twee opgegroeid zijn met Nederlandstalige muziek uit Vlaanderen. Hij met Wiltura. Bij mij was dat dan zo aan Christy, Louis Neefs en de zangeres zonder naam een beetje uit Nederland. En daar hebben we gedacht van, kunnen we daar niks mee doen? En daar is Café Flamand een beetje uit geboren, zeg maar. Ja, we hadden vooral iets na al die shows die we voor televisie samen gedaan hadden. En dit jaar komt er geen Peter Live. Hadden we zoiets van, we gaan elkaar toch niet moeten missen in heel seizoen. En moesten we er iets op vinden om een live show in elkaar te stampen. En door die gezamenlijke voorliefde voor Vlaamse muziek is dan het idee van Café Flamand geboren. Wat is het? Een eerbetoon aan 50 jaar Vlaamse muziek. En wij willen echt die muziek eren samen met tal van gastartiesten. Maar Peter zingt zelf ook en ik met de band en met meisjes erbij die zingen. En gaat van de Kreuners. Met Ik wil je, tot Bobbejaan Schoepen, tot een heuse Polonaise medley. Dus echt de bedoeling dat het anderhalf uur meezingen betekent voor de mensen. Ja. Dus dan gaan eigenlijk Vlaamse artiesten, zijn er altijd zo'n beetje jullie gasten? Ja, er is een soort rode draad, zeg maar, met ongeveer 3 artiesten per optreden. Mensen weten nooit wie het is. Het is eigenlijk een beetje een soort kerstcadeauke. Je weet, het is plezant, maar je weet nooit op voorhand wie erin zit. En dat kan bijvoorbeeld, dat kan Belle Perez zijn bijvoorbeeld, dat kan Paul Michiels zijn, dat kan Chris Wouters, dat kan Sean Dons zijn, dat kan Niels de Stadsbader zijn. Ja, Willy Sommers zat hier gisteren en hij heeft ook een beetje verklapt dat hij bijvoorbeeld, Café Flamand meedoet. Ja. En dus, wat brengen zij dan? Brengen zij dan eigen nummers? Willy brengt bijvoorbeeld een eigen nummer. Ja, we willen klassiekers brengen van A tot Z. En je kan natuurlijk niet Willy Sommers opvoeren zonder Zeven Anjers, Zeven Rozen en Als een Leeuw in een Kooi te laten passeren. Dus heel vaak zingen mensen gewoon covers van goede Vlaamstalige, zoals Belle doet. Want Belle heeft geen eigen Vlaamstalig repertoire, omdat Belle in andere talen zingt. Maar iemand als Willy Sommers heeft natuurlijk een pleiade aan evergreens. En ja, die moet zijn eigen liedjes zingen. Ja. Zeg, en op welke basis hebben jullie eigenlijk zo de muzikale gasten dan gekozen? Wat waren de criteria? Goh, hoe leuker ze eruit zagen, hoe liever we het hadden eigenlijk. Ah ja, bij Belle kan ik dan nog volgen. Het is, zoals een goede fruitpap, je moet van alles wat hebben. En ik denk dat, Belle is bijvoorbeeld een heel leuke aardbei en dan Chris Wouter is een soort plezante banaan. Dat is een beetje het gevoel dat je nodig hebt. Nee, maar het gaat echt zo van jong naar oud. Bijvoorbeeld Niels de Stadsbader is voor mij een van de ontdekkingen van Café Flamand. Maar je hebt ook bijvoorbeeld Paul Michiels die al niks meer moet bewijzen. En alles wat daartussen zit. En dat is wel heel fijn. Ja. Zolang ze maar ambiance kunnen maken en mensen laten meegenieten. Zij, Belle, jij bent dus de aardbei in Café Flamand. Ja. Zie je het zitten? Jazeker. We hebben al een try-out gedaan en die was fantastisch. Heel toffe sfeer, niet alleen op het podium, maar eigenlijk ook backstage. Ja. En dat is belangrijk. Ik denk dat je die sfeer onder elkaar moet verder zetten op het podium. Ja. En vanaf het moment dat ik wist dat die twee samen gingen werken, wist ik al dat tot in de puntjes uitgewerkt zou worden. Dus ik heb meteen ja gezegd. Ja. Ik heb er ontzettend veel zin in. Mocht je ook meekiezen welke nummers jij gaat zingen? Er was een hele lijst en eigenlijk heeft Miguel mij daar wel vrij in gelaten. Hij heeft natuurlijk wel een aantal al in het vet gedrukt doorgestuurd. Van deze niet, omdat hij mijn stem ook kent. Dus ik neem dat ook van hem aan. Ja. En uiteindelijk zijn er een aantal pareltjes uitgekomen. Ja. Ik heb daar wel heel veel zin in. Ja, maar je moet weten, Evelien, we zijn vertrokken van een lijst. Er zijn ongeveer, ik denk tussen de 200 en 250 Vlaamse liedjes die jij en iedereen die hier zit eigenlijk van A tot Z kan meezingen, maar eigenlijk zonder dat je het beseft, van Anne van Clouseau tot Lichtjes van de Schelde van Bobbejaan Schoepen. En als je die allemaal in één lijstje zet, dan kom je aan ongeveer 200 evergreens eigenlijk. Ja. En dan we hebben met elke artiest samengezeten en we zijn door die lijst gegaan van evergreens. En iemand als Belle zei, dat vind ik wel tof, dat vind ik wel tof, dat vind ik wel tof. En dan, zo is dat eigenlijk tot stand gekomen. En elke artiest heeft wel zo zijn liedjes die hij eruit kon halen. Maar het was wel zo, het was voor ons enorm belangrijk dat het repertoire was dat de mensen echt kennen. Dus bij anderhalf uur Café Flamand kan er eigenlijk geen enkel moment zijn dat mensen zoiets hebben van dat liedje hebben we nog nooit gehoord of wat is dat? Eigenlijk moeten ze alles de gewoon de bedoeling kunnen, is dat ze ook meezingen, hè? Ja. Absoluut, ja. Want we hebben zelfs een krantje gemaakt, onze Café Flamand Gazette. Zal ik het even gaan halen, het liedje naast? Dat er even omgaan. Gaat er even om, Peter. Maar wel snel terugkomen. Dus Peter van der Veijer gaat nu de Café Flamand Gazette gaan halen. En daarin staan gewoon alle liedjesteksten van de liedjes die mogelijk aan bod kunnen komen in onze show. Ja.
Voilà. Ah, voilà, voilà. We gaan dat toch even in beeld brengen. Hè. Dat is wel leuk. Ja. Voilà. Ja, even kijken. Leg het eens even op de tafel, Peter, als je wil. Dan kan ik het beter tonen. Dus daarin staan de liedjes dan? Ja, de tekst. Alle teksten staan erin. Er staat een interview met ons in waar het een beetje uitgelegd wordt. En dan zie je alle teksten bijvoorbeeld. Dan zeggen we op een bepaald moment van dames en heren, nu gaan we pagina 3 en dan gaan we nummer 8 zingen. En dan zingen we van daar gaat ze van Clouseau bijvoorbeeld. Okay. En dat is zo'n beetje ding... zoals bij de Giro vroeger. Hè? Dat ja, ik absoluut. Daar zo'n beetje aan denk. Er is één ding wat Miguel Wiels absoluut wou, en dat zit in de middenkant, dat is de Joepie-poster. Hij heeft nog nooit een poster in de Joepie gehad. Hij zei zal van, hem eens tonen, hè? Zo, Peterke, kunnen we zo geen Joepie-poster maken? Zegt jongen, voor u alles. En dus kijk, dat is heel mooi. Schoon, hè? Schoon. Dat gaat signeren worden van de zomer. Ja. Dus we hopen ook stiekem dat de mensen die het krantje op een of andere optreden meepikken naar huis, dat die mensen onze poster in hun slaapkamer ophangen. Dus jullie gaan dat ook signeren dan, hè? Ja, maar sinds vanmorgen ook wel handig. www.caféflamand.be kun je hele krantje ook gewoon downloaden. Oh, dus dat is wel inderdaad handig. Amai. Zeg, jullie zijn twee vrienden, hè? Het is niet toevallig dat jullie dat samen doen, hè, Café Flamand? Nee, we hebben elkaar wel graag. We kunnen elkaar enorm goed verdragen. Ja, absoluut. We gaan eens die vriendschap testen. Hebben jullie vroeger nog zo van die vriendschapsboekjes ingevuld? Ik kan het me niet meer herinneren. En bij jou is het nog veel langer geleden. Dat was van na mijn tijd alleszins. Ik heb dat nooit zelf gedaan. Nee. Nu is dat weer helemaal in. Hè. Ik heb er zeker al 7 ingevuld. Ik moet dat dan invullen voor mijn dochter, natuurlijk. Okay? Maar we gaan een aantal vraagjes. Hè. Als je zo'n boekje invult, dan staat daar bijvoorbeeld in de favoriete kleur van Peter. Dat zal goud zijn, denk ik. Goudkleur. Ja, goud en zwart en rood zou ook een goede geweest zijn. Dus keur het goed, ja, absoluut. Ah ja, oké. En zijn favoriete kleur? Mottig roze of zo. Ik heb geen idee, man. Echt waar. Nee, even denken. Wacht, hè. Ik denk donkerblauw of zwart. Ja, zoiets? Ja, het is wel blauw, ja. Dat is is blauw? Ja, zie je. Kijk, ja. Dat zit al goed. Favoriete dier van Peter? Dat zou je moeten weten. Man. Lievelingsdier noemt zijn dat dan in zo'n boekje. Dat zal dan wel een poes zijn. Nee. Maar Peter, gewoon een kat, hè? Een kat. Ja, tuurlijk wel. Nee, het is een kip. Is mijn lievelingsdier. Waarom? Nee, echt waar. Ja, nee, een kip, dat is een ontzettend fijn dier. Dat is heel praktisch. Ja. Je geeft dat eten, dat eet dat op. Geeft dan een autoband, dat eet dat op. Dat is superhandig. Dat legt eieren. Dus je krijgt daar altijd liefde en eieren van terug. En dat is heel schattig in de zomer, als het heel warm is, maakt dat heel gezellige putjes in het stof. En ik kon daar echt als kind uren naar kijken, ook het geluid dat dat maakt. Heb je ooit een kip goed gehoord? Hij zegt zo... Zalig, echt waar. Vandaar een kip. Ik versta het waarom je de kip favoriete dier bent. En wat is dan het favoriete dier van Miguel, denk je? Een dromedaris, ik weet het niet. Het favoriete dier van Miguel. Maar je hebt geen huisdieren, hè? Nee? Ik denk, behalve Frey, ik weet het niet. Nee, geen idee, man. Ik wel, zeg het dus. Ja, dat is wel mijn favoriet dier. Bij mij is dat de haan. De haan. De haan. Ja, de haan. Oké. Zeg, mannen onder elkaar, en zeker vrienden die wedijveren met elkaar. Hè. Doen jullie dat af en toe zo? Dus wedden tegen elkaar. Ik ben sterker en ik ben breder en ik kan beter drinken. Gebeurt dat? Ja, we zetten wel een grote mond op tegen elkaar. Dat is wel waar. Ik kan u niet direct een voorbeeld bovenhalen. Maar... Ja, we laten ons zeggen dat we toch over een gezonde dosis ego beschikken. Ja. En ook over testosteron, dat we toch eigenlijk altijd wel de meest echte vent willen zijn ten opzichte van elkaar. En wel, we gaan dat ineens testen. Kom maar mee bij mij. Bellen, wij komen zo meteen terug. Kom maar mee. Kom. Ja, Peter en Miguel, je ziet waar we staan. Het is heel duidelijk. Ik heb een loopband voor jullie geregeld. Ja. De bedoeling is eigenlijk dat jullie erop gaan staan, elke minuut gaan lopen. En degene die het verst kan lopen in die tijd is gewonnen natuurlijk. Hè? Ah, oké. Ja. Ja, ga er maar op staan. Je kan dat zelf hier bedienen blijkbaar. Ja. Je kan dat rapper zetten. Op plus gaat het sneller en op min gaat het trager. Dus ik kan hem hier... Ja. En een minuut. Ik zou zeggen 3, 2, 1, start. Ik kan hem op 12 zetten dan. Ja. Lopen, hè, Miguel? Als je wilt winnen, gaat dat een beetje sneller moeten lopen, denk ik. Allee, manneke. Maar zo dat het niet afvalt, hè. Doe het bakjes. Ik zal wat bijzetten, wacht. Kom aan. Allee, lopen, jongen. Lopen. Om de snelste, hè. Nog? Ja, doe maar. Op tijd stop, zei je, hè. Miguel? Ja, nog. We zitten aan 17,7. Bezig. Dat is snel, hè. 18.
Ik denk dat dat het maximum is. Oké, okay, hou je dat een minuut vol? Ben, hoe is het? Snel? Is het snel? Ja, maar nu telt ik het niet gewonnen, meer. Hè? We gaan zien, hè, Peter. We gaan zien, hè, Miguel, of dat Peter beter kan, hè. Hoeveel heb je nu gelopen? 18. 18? Maar ik denk een seconde of 5 aan 18. Ah, oké. Kan jij langer 18 per uur volhouden? Ik ben op van half 4, dat je weet. Ja. Allee, Peter. 16. Savakkes. 17. Oh, shit. Wow. Peter heeft het eigenlijk wel beter gedaan, hè? Hij heeft het echt wel beter gedaan, dus ik ben wel fier op hem. Echt waar, Peter? Dank je wel. We hebben hier de Magic Sing. En dat is een micro, zeg maar, waar eigenlijk een karaoke set in zit. Met allemaal liedjes, Vlaamse liedjes. We hebben al eentje uitgekozen uit de lange lijst. We hebben gekozen voor Zeg Eens Meisje. He, zeer toepasselijk. Brengen jullie dat nummer? Ja, het zit in onze set, ja, absoluut. Het zit in onze DJ-set. Ja. En wie zingt dat dan? Of wie moet dat dan zingen? Het zit in onze DJ-set, dus het is gewoon op een plaat. Maar het zit wel in onze set, absoluut. Ja, laat hem nog twee keer in en uit, waar jullie gaan zingen. Elk om beurt. Want wat is het leuke aan dit toestel? Jullie zingen het liedje en je krijgt ook punten van dat toestel. Dus ook hier weer, degene die het mooist, best zingt, die krijgt het meeste punten, is gewonnen. Hè? Ja? Oké, we gaan eraan beginnen. Kom, wees niet verlegen, niemand houdt je tegen. Daarom vraag ik met een lach. Laten we proberen ons te amuseren elke dag. Dam, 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 dam. Bidubidubi, dam, dam, dam. Dam, dam, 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 bidu... Allemaal. Dam, dam, dam. Miguel, ik vind... 99... Op 100. Op 100! You're an excellent singer. Dankjewel. Ik wist het niet. Zie je het zitten, Peter? Ja. Nee, helemaal niet. Kom aan. Dam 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 bidubi dubi dam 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 bidubi dubi. Zeg eens meisje, ik weet hier een leuk café. Zeg eens Miguel, echt iets voor ons twee. Zeg eens meisje, ik wil wel met Free. Bam dam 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 da dubi dubi. Ik wil met je meegaan, voor jou door het vuur gaan, want ik vind je heel apart, ja, heel apart. Ik wil leren kennen, jouw wind flink verwennen, dat komt uit heel mijn hart. Kom, wees niet verlegen, niemand houdt je tegen, daarom vraag ik met een lach. Laten we proberen ons te amuseren elke dag. Oh mijn god, oh, dat is wel hoog, hè. Dam, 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 die dubi dubi, dam, dam, dam. Dam dam di dubi dubi, dam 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 dubi dubi dubi, dam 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 dubi dubi dubi, dam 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 dubi dubi dubi, dam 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 dubi dubi dubi, dam. Yeah. Zeg, ja, geen echte winnaar, het is duidelijk. Hè? Jullie zijn goede vrienden en kunnen allebei toch wel een beetje zingen zo. Hè? Dat komt goed. Jullie vinden dat eigenlijk plezant, hè? Doe nog maar even verder, ik ga ondertussen naar de studio. Goed, tot zo, hè. Hallo, dag Tom.